was het monster er maar weer. Daar staat een professioneel acteur. Dat is niet Jan Lul die daar een beetje staat te acteren. Hier legt u mij woorden in de mond. Joost Prinsen is acteur en programmamaker van Het Klokhuis, een NOS-programma voor de jeugd. Prinsen maakte verschillende jeugdprogramma's. Spraakmakend in het verleden waren J.J. de Bom en, begin jaren 70, de Stratenmaker op Zeeshow. Erik Engert is een van Prinsens meest populaire creaties. Engert was nooit gevreesd, maar vooral geliefd bij kinderen en volwassen kijkers. Wat is een kinderprogramma? Een kinderprogramma is een programma waarvan wat door kinderen begrepen kan worden. Niet ieder programma kan door kinderen begrepen worden. Wat kan door kinderen niet begrepen worden? Het gesprek met de minister-president zal menig kind boven de pet gaan. Natuurlijk, ja, je kunt zeggen, ieder programma is een kinderprogramma. Daar zit ook wel iets in. Laten we zeggen, iets als een Singing Detective, wat toch een fantastische serie was. Of alle lagen die daar nou ingestopt waren voor een kind te appreciëren zijn. Of een kind het geduld heeft om daar doorheen te kijken. Dat is zeer de vraag. Om dat nou een kinderprogramma te noemen, dat zou mij de Glittering Prizes, al die prachtige series die de BBC had en de laatste jaren helaas steeds minder heeft. Nou, ze begint met op te staan, hè? Ja, maar de dokter heeft zelf gezegd dat je fysiotherapie moet hebben. Dat weten we nou onderhand wel. Ja, Nou, en sinds jij fysiotherapie hebt, voer je geen klap meer uit. Ja, maar daar kan ik toch niks aan doen? Als je eens oefent. Wat mag absoluut niet in een kinderprogramma, behalve dan het gebruik van moeilijke woorden? Desalniettemin en zo. En desalniettegenstaande. Dat zei je, ja. Nou, je moet buitengewoon voorzichtig zijn met te zeggen dat mag absoluut niet. Want iedere groepering, als je bijvoorbeeld bij Klokhuis naar de ingezonden brieven kijkt en je zou al die briefschrijvers honoreren in hun bezwaren wat zij vinden dat niet in een kinderprogramma mag, dan krijg je niet roken, geen alcohol, niet vloeken, geen geweld. En dat kun je allemaal, geen seks, dat kun je er allemaal uitbannen. En dan krijg je een soort afspiegeling van het leven zoals het in het ideale, in het hoofd van een iemand zich afspeelt van zo zou het leven moeten zijn. Zonder geweld, nou ja, dan niet zonder seks, maar hè, en dan krijg je iets wat absoluut niet meer relateert aan iets wat een kind kan herkennen. Dus dingen bannen uit televisie of kinderprogramma's is uiterst gevaarlijk. Scheldende ouders, een dronken oom en noem maar op, die zijn ineens verdwenen en hebben voor een ideale zo vader, zo moeder, ja, stijl plaatsgemaakt dan. Want daar moet je dan naartoe als je al die andere dingen uitmant. Stratenmaker op zee. Ik vond het bijzondere van de Stratenmaker op zee-show dat, nou, ik wil niet zeggen voor het eerst, want dan zou ik op de vingers getikt kunnen worden, maar naar mijn gevoel nu voor het eerst dan een aantal mensen die toch een zeker niveau hadden, zich verenigde tot dan toe. Dat was bijzonder, dat die talenten bij elkaar kwamen. Maar wat was de kracht van dat programma, van de Stratenmaker op Zeeshow? Nou, dat is al een kracht, hoor. Het is al een kracht wanneer je een hoop goede mensen bij elkaar hebt, bij de muziek, bij de teksten, bij de acteurs, bij de regisseur Frans Boelen. Dat is natuurlijk op zichzelf al een kracht. Verder hadden ze dan toen de formule dat hier voor het eerst de kinderen niet op de knieën benaderd werd. Maar op een beetje volwassen manier, whatever that may be, tegen de kinderen werd aangekeken. Ik geloof dat ze toch nog zo'n formule zin hebben gekozen van het programma staat in de eeuwige strijd tussen kind en volwassenen aan de kant van het kind of zoiets. Ja, weet ik veel. Vraag daar niet over door, want ik schrik nou wel. Maar er werkt een pedagoog aan mee, aan dat programma. Daar kan ik je iets over vertellen.
Want het moest wel verantwoord wezen. Ja, maar dat kwam. De Telegraaf begon op een gegeven moment een hetze tegen de dinges. Want er waren woorden als poep of pies. Het woord neuken werd geloof ik dan nog niet gebruikt. Maar dat scheelde ook niet veel. Want het ging ook nog een keer een aflevering over seks. Ja. En toen kwamen er pedagogen bij. De VARA haalde die erbij. Eigenlijk om zich in te dekken tegen eventuele rellen. Het was meer een tactische dan een artistieke manoeuvre. En we hebben toen ook volgens de aanwijzing van die pedagogen een draaiboek gemaakt. En daar waren de pedagogen ook zeer mee ingenomen. Zo. Dat was goede kindertelevisie. En ik geloof dat we dan daarna dat draaiboek ook niet hebben opgenomen. Maar toen de pedagogen weer hun hielen lichten en ons na ons over de bol geaaid te hebben, het pand verlieten, het draaiboek, hup, weg. Wat waren bijvoorbeeld criteria waar een programma dan moest voldoen? Wat mocht wel en wat ja, mocht niet? Wat mocht wel aan? Pies mocht een kind, ja, maar dat je een kind altijd hoop moest geven. Of je mocht nooit een soort negatief einde hebben en zo. Mm. Bijvoorbeeld een sketch die, denk ik, van de pedagogen niet had gemogen. Ik vind maar die nog jullie wel gedaan een, hebben? Ja, die we later wel, ik geloof, in de bom gedaan hebben. Het was een sketch van Dorrestein. En een kind droomt angstig van een monster. En je ziet die droom ook. En ik geloof dat ik het monster moest spelen. En dan zie je Wieteke van Dorst dromen van een heel eng monster. En dat kind wordt gillend wakker. En de moeder van het kind komt op en troost het kind. Maar even later wordt die moeder gevolgd door haar nieuwe vriend. En dat kind is een jongetje. En die nieuwe vriend begint, ben jij nou een kerel? En een Hollandse jongen die gaat daar nog zo niet in zijn bed liggen huilen. En met veel schouders slaan en zo. En dat kind wordt alsmaar angstiger van die nieuwe vriend. Enfin, op een gegeven moment moeder en nieuwe vriend weer af naar de zitkamer of naar hun eigen slaapkamer. En dan zegt dat kind in de camera, was het monster er maar weer. Toch altijd nog beter dan die nieuwe vriend. Dat soort sketches, zou ik me kunnen voorstellen, hadden die pedagogen iets van, ja, dat geeft te weinig uitzicht aan het kind. Dan zou je er toch nog een zin bij moeten hebben van dat misschien ook die vriend weer uit het leven van moeder verdwijnen kan, of weet ik veel wat. Als pedagoog aan kinderprogramma's mee gaan werken, het woord uitkijken heeft een te negatieve betekenis, maar alert blijven kan geen kwaad. Kan geen kwaad dan, nee. Dat kan geen kwaad. Waarom ben jij gestopt met Erik Engert? Want dat was niet alleen razend populair, die creatie van je, maar ook nog eens stuitend grappig. Ja, maar op een gegeven moment was die formule ook uitgeput. Op een gegeven moment, Stratenmaker heeft 3 jaar bestaan, J.J. de Bom heeft 3 jaar bestaan. De man die Erik Engert schreef en die voor een leeuwendeel van sketches verantwoordelijk is, Jan Riem, en mag ik zijn naam, ik zal 1 keer het wiegelshot gebruiken en in de camera kijken en weer duidelijk zeggen, Jan, die camera, Jan Riem, die zei op een gegeven moment, ja, ik heb die man al op 1000 manieren laten schrikken en op niks af, ik weet het niet meer te bedenken. Wie zei dat? Jan Riem, ja. Je had vroeger Aznavour, die schreef teksten voor Edith Piaf. En die vertelde een keer dat bij die teksten van Edith Piaf, dan moest altijd in het laatste couplet, moest de hoofdfiguur van het lied moest sterven. Ja. En toen vroegen ze vroegen hem op een gegeven moment, waarom bent u opgehouden als tekstschrijver van Edith Piaf? Hij zei, ik kon geen dood meer bedenken. Ik had vergassing bedacht, zelfmoord, verkeersongelukken. Je kan het zo raar niet bedenken. Ik had in al die teksten voor Edith Piaf mensen in het laatste couplet, want dat wilde Edith Piaf altijd dood laten gaan, op 100.000 manieren. Ja. Ik wist niks meer. Ja. En op die manier zei Jan Riem op een gegeven moment, ja jongens, laat we iets anders gaan bedenken. Ja, nee, maar toen heb jij er zelf een paar bedacht. Dat was het toch? Je hebt toen zelf een paar bedacht. Ja, maar dat was veel eerder dat ik er zelf een paar bedacht en dat hij iets had van, ik zal deze acteur een lesje leren. En de volgende schrijversvergadering met 18 Erik Engert sketches kwam, die alle 18 leuker waren dan die 1 of 2 die ik bedacht had. Want hij was gewoon in het bedenken van dat soort dingen 10 keer beter dan ik. En strafte mij op die manier passend af, maar dat was al in het 1e of 2e jaar. Maar dat hij erop uitgekeken raakte, wat ik me levendig kon voorstellen, dat was na 1 of 3. Maar het was tijdloos goed. Ja, maar dingen blijven niet tijdloos goed als je ze tijdloos houdt. Als het tijdloos goed is, dan blijven ze altijd goed. Ja,
die dingen wel. Maar als je maar meer van hetzelfde gaat produceren, dan ga je op een gegeven moment aftreksels krijgen van hetgeen tijdloos goed was. En dus heel vervelende televisie. Het was echt op. Als je zegt, de Singing Detective was een prachtige televisieserie, we gaan nog 6 afleveringen maken. En je gaat naar die schrijver Potter toe en je zegt, schrijf er nog even 6. Ja, maar zo gaat het niet. Die Singing Detective is misschien tijdloos goed, maar het vervolg daarop en het vervolg daarop en het vervolg, waar is het einde dan? Ja. Je moet toch ook een keer kunnen zeggen, daar, nou, jongens, nu hebben we het wel gehad. Dat is het groot verschil tussen de Singing Detective en Erik Engert natuurlijk. Ja, maar in dat opzicht niet. In het opzicht van je gaat jezelf herhalen, de grappen worden minder leuk, de dialogen worden minder sterk, de plot wordt minder aardig. In dat opzicht is er geen verschil. Het houdt een keer op. Het houdt een keer op, precies. Even wat vakmateriaal om het volkje te laten schrikken. Ik tel tot 3. 1, 2, 3! Die rol gaf je een onvoorstelbare, nou, niet overdrijven, gaf je een grote populariteit, een grote bekendheid. Ja, maar niet als Joost Prinsen natuurlijk. Niet dat ik toen als, of toen nog streefde naar bekendheid als Joost Prinsen, maar het is natuurlijk een bekendheid die op zeer dun ijs wandelt. Als je alleen maar bekend bent als Erik Engert, nou, zelfs toen realiseerde ik me al dat buitengewoon linker soep is. Maar als je hem herhaalt, het zou je ook tegenvallen, want we hadden toen zo weinig faciliteiten dat als je naar de huidige maatstaven kijkt, je misschien nog zou schrikken, hoewel in de huidige maatstaven, de faciliteiten natuurlijk ook steeds minder weer aan het worden zijn. Wat dat betreft ben je weer een weg terug aan het gaan. Hè? De mooiste televisie is toch niet afhankelijk van de faciliteiten? Dat zeg je nu. Ja. Maar bij drama is dat niet helemaal het geval. Kijk. Mag ik nu eens een voorbeeld geven van dagelijkse soaps. Die moeten er 3 in 2 dagen worden opgenomen. Je ziet, als je met een soort professioneel oog zit te kijken, de armoedige decors, de armoedige belichting. Niet dat er geen voortreffelijke belichters daarbij werken, maar ze krijgen gewoon de tijd niet om het licht goed in te richten, want dat kost heel veel tijd. De armoedige acteurs, de in het algemeen armoedige dialogen. Maar het wordt zoveel over je heen gestort, ja, dat het lijkt, ik wil als je me toestaat even uitpraten, ja, dat het lijkt alsof er een nieuwe norm gecreëerd wordt. Alsof dat de norm is van dat is televisie. Ja. Het is niet voor niks dat, daar hadden we het net heel even over, dat die mooie BBC-series die je vroeger, hele, niet alleen Singing Detective en Glittering Prizes en de Foresight Saga en zo had je er wel meer van, die schitterende series. Je hebt ze de laatste jaren nauwelijks meer. Het wordt vervangen door, en ik bedoel dat niet als grootvader klaagt, ik bedoel dat als het wijzen op een gevaar. Het wordt vervangen door zaken die, door drama, dat 3 afleveringen in 2 dagen opgenomen. Je ziet de haast er aan af. Je ziet mensen kijken naar tekstborden die naast de camera hangen. Je ziet de armoede eraan af. Maar als je het maar genoeg uitzendt, dan wordt dat de norm. Dan wordt dat de norm. En dan... Je had het over faciliteiten. Dat was de aanleiding voor dit een beetje oude zakkenbetoog. Dan zie je dat als de faciliteiten niet in orde zijn en je niet wat geld en dus tijd, want geld is tijd, tot je beschikking krijgt, je in drama langzaam afzakt tot een norm waar ik van gruw werkelijk. En je kunt wel zeggen, ja, stel voor dat wij hier een enorme hijsa krijgen en wij gaan op de vuist en de camera's nemen het in beeld en er komt daar nog die buitenbeeld is de grimeuze tussen, maar die wordt toevallig door een klap van jou of van mij knock-out geslagen. Dan heb je voor 2 kwartjes fantastische televisie. Maar daar kun je geen structureel televisie op maken. Nee. Dus als je over tv-drama, en daar weet ik dan wat meer van dan van andere zaken, de tv betreffende, praat,
Heb je faciliteiten nodig, wil je kwalitatief goede televisie. De Singing Detective, daar kon je aan zien, dat had faciliteiten. Je ziet ook aan die serie Beck, die nu wordt uitgezonden, dat het met liefde gemaakt is, met toewijding gemaakt is. Ze zullen wel niet schatrijk zijn bij die productie daar, maar dat er toch ook behoorlijk tijd en dus geld aan gespendeerd is. Ja. En dat is een weldaad te midden van wat je naar beneden duwt. En het laten wennen van kijkers aan een norm die eigenlijk de norm van de producenten is. Die niet de norm van de artistieke mensen is, maar die eigenlijk de norm van de geldhebbers is. Omdat het zo goed uitkomt om 3 afleveringen er in 2 dagen op te zetten. Dat is iets wat een buitengewoon gevaarlijke tendens, naar mijn mening, in de televisie is. Wat is het beste, vind je zelf, als je dat kunt zeggen, van wat je zelf gedaan hebt in kinderprogramma's? Waar denk je met het meeste plezier aan terug? Wat is het? Een vaag iets, en dat is dat ik onderdeel ben geweest van die hele groep met schrijvers en Harry en Aart en Wiet en Frans Boelen. Dat is een van de beste dingen die mij in mijn beroep is overkomen. Als je gewoon individueel kijkt. Vorig jaar, hij is een paar weken geleden nog eens herhaald, heb ik een monoloog voor de Icon gedaan. En dat was een monoloog van, nou, ik weet niet precies hoe lang, 20, 25 minuten. En net als dit interview ging dat zo in 1 keer, boem, op 1 camera erop. En toen ik dat terugzag, toen had ik zelf iets van, god, dat is toch een goede acteur die dat aan het doen is. Meestal zit ik te kijken met, dat deed ik fout en had ik het maar overgedaan en was ik maar gestopt en ja, zo leuk is het ook weer niet. En zit ik. Ik moet ook best lachen om dingen van de bom, omdat ik me alle omstandigheden van de opnames me niet meer herinner. Maar als ik dingen van Klokhuis zie, ik weet allemaal nog precies, ja, dat ging toen in de namiddag en de tijd begon te dringen en je ziet het aan het licht en potverdorie. Maar toen keek ik al vrij snel na dat het opgenomen was, kreeg ik zo'n band toegestuurd van de regisseur Theo van Gogh, de monoloog was van Maria Goos. En ik keek daarnaar en ik dacht, de man die deze monoloog aan de camera staat te vertellen kan bijna geen slechte acteur zijn. Dat troostte mij behoorlijk, want vergis je niet, iedere acteur loopt voortdurend rond met, eigenlijk kan ik helemaal niet toneel spelen. Gelukkig ben ik de enige die het weet. En die andere, dat is een goed bewaard geheim tussen mij en mijzelf. Eigenlijk kan ik het niet. Die andere jongens kunnen het, die andere meisjes. Maar ik ben een klote acteur. Dat is de diepe angst, volgens mij, van iedere acteur. Je had vroeger een acteur, Jan Rettel, een fantastische acteur. Hij is overleden nu, helaas, fantastische acteur. En ik bewonderde hem erg en ik zat bij hem in een gezelschap en in stukken en we praten nog wel eens na. En ik zei tegen hem, denk je nou wel eens ooit, Jan, ik kan er eigenlijk helemaal niks van. Iedere dag, zei hij toen. Dat zal best overdreven zijn geweest, natuurlijk was dat overdreven. Maar het troostte mij enorm, want ik dacht het ook iedere dag. En ik denk het nog iedere dag. En toen zag ik die monoloog van die Icon en toen dacht ik, nee, dat heb je goed gedaan. Dat was ik. Dat is een goede herinnering voor me, ja. Ze was zonder voering. Had alleen dat zachte velletje, zonder ritsen of knopen. Je moest er afstropen. Maar ik ben tegenwoordig niet meer geïnteresseerd in de lichamelijkheid. Het gaat mij puur en alleen om de menselijkheid. Maar dat snapt zij niet. Menselijkheid. Dat is iets van vroeger. Toen het leven nog hard was. Ik zeg tegen je aanliggen, mag dat wel? Ze zegt, als je me niet in mijn gezicht ademt. Ze is steriel geworden. Ja, mijn vrouw. Als kinderen een creatie van jou geweldig waarderen. Kinderen, dan is het toch echt, dan is het toch goed. Dan weet je toch ook dat je het goed gedaan hebt. Ja, maar je blijft altijd in je achterhoofd je eigen normen houden. Hè? Je blijft altijd je eigen normen houden die
die veel lulliger zijn dan de normen van de kinderen. Want je hebt best wel gelijk. Als je zegt, een kind zegt, ah, hartstikke leuk. Ja. Nou ja, okay. Dan is het hartstikke leuk. Dan, oké. Maar je hebt daar toch altijd nog 20 normen en normpjes die ergens in je lijf verborgen zitten. Dat je denkt, timing niet goed, dat niet goed. Ja. Daar was ik niet kalm genoeg. Door. Dat is de wet op de remmende voorsprong. Wet op de remmende voorsprong. Ja, misschien is dat de wet op de remmende voorsprong. Het is... Gehinderd door kennis. Gehinderd door kennis, ja. Gehinderd door kennis is het heel vervelend kijken. En daarom zie ik mezelf veel liever van 10 jaar geleden. Want dan denk ik nog best, ach god, dan schiet ik nog wel eens in de lach ook. Ik schiet nooit in de lach als ik vandaag opname van Klokhuis heb en over 2 of 3 weken worden ze uitgezonden, dan schiet ik nooit in de lach, dan zit ik alleen maar zo te kijken.